Zo zegt de proef er flinier uit bij Deltares in Delft. Joet wie het een stuk restiger op de echte zeediek bij Lauwerzeeg. Dat deze en oren asfaltdieken sterker binnen als tocht is goed nice. En het bloot ook net zonder gevolgen. Het betekent uiteindelijk dat je investeringen aan dijkversterkingen kunt gaan uitstellen. Geldt het alleen voor investeringen in Frieskedijken? Nee, uiteindelijk geldt het ook voor alle asfaltdijken in Nederland. Want met deze gegevens, resultaten van deze proeven, kun je de modellen die we gebruiken om te beoordelen aanpassen en verscherpen. En dat betekent dat je minder snel asfaltdijken zult gaan afkeuren. En dat scheelt een slompenjild. Het gaat uiteindelijk wel over vele miljoenen. We hebben vooral in het noorden van Nederland heel veel asfaltdijken. Ook in Zeeland is heel veel met asfalt gebouwd afgelopen jaren. Dus daar zit wel veel potentie op besparingen. Maar sterk asfalt alleenig is geen garage dat de dik een schoft zonder onderhoud kan. Voor de Lauwersmeerdijk waar we hier nu staan betekent het dat we, ondanks dat asfalt sterker is dan we denken, dat we toch deze dijk nog wel gaan aanpakken. Omdat er ook meerdere aspecten aan deze dijk zijn die aangepakt moeten worden.